Hi, this is Terry MC, and you're now watching hashtag FYP. Hallo. Ja, ik is bereid. Zal ik hem maar komen? Oké. Alweer? Moet je patten maken? Jij daar, jong! Ja, vooral van mij aan mijn mama, man. Wat doe je maar? Ja, nou, goeie. Wat kan jij daar, jong? Ja, nou, niet. Zo van hieraf achtervolg ik jou. Wat is aan mijn hand? Wat gebeurt aan tenang? Papa. Siapa wala ka bilang? Niya sa ispati mo nan. Ispati. Ano mo sa seni? Kaya man daw ito. Maubit say. Asbach anti-size. Ewan ka duubit say. Ulan ka di pa ati kabiya. Ya, wala. Ay, nang nakita itlay sa kaso. Net van nan. Niya. Alelo mo yun. Hindi man ka na kabiyak eh. Oh my God! Yo! Tabi! Saya masih sampai Kijk zijn pols! Kijk zijn pols! Ay, je bent nog mij! Salip lang! Nee, ik rijd terug zijn kop in. De plams was zo pap in. De perskes was zo vroeg. Weet je, die mag is er al omgedraaid. Ik weet niet, wie daar niet dat voor. Weet je niet, dus ik 30 rand. Voor 5 perskes betaald. 5 perskes? Niet overal, is het voor maar ze eet maar. Ik weet niet, ik hoop dat je gaat het hier negatief gebeurt, bouwen het gaat niet. Maar weet je dat zie je ik was nog sa bahay. En ik voel me nou wat, ik heb het best geschoten, maar het van mij. Dat is like, smaak en allemaal. Net om bereid te komen, en toen besef ik, ik draai die magjes in goed als pak. Zo, kijk, dan gaan we het allemaal van je nou wel geen 25 was? Nee. Ik was er net gaan zo verkracht. Maar kijk eens zo. Ons zijn autumn en dat waren. Maar de smoothie en dan had je wat nog aan. Dit ook je gaat afgedroogd van. Magisch. Ach, dat kan niet wachten. Ik kan niet eens een beetje gesprek. Zo niet, dat kan niet wachten. Kasi kan pala ni maar ik zie het jou. Hij vraagt dan. Dat het iets bloot en al afgezet. Maar ik was dus ook van plan moest nou om ik was zo niet te maken. Ik was zo. Verstaan ze niet. Nog net maar ik ben ik eens in een gesprek. Okay. Anyway, vrienden. Sorry baby. Sorry, ik denk mijn niet before ik wacht. Dus even moest als ik ben er. Oh yes. Okay. Maar ik zie nooit dat hij afloopt bij jou baby. Zie je dus als Oh yes, het is zo vrij, zie je? Nee, mijn vader moet je dan ja. Oké, ik zal het weten zodra het zo part is, nee? Ja. Bereid. Alam kan tuyo kung may
Okay, ons kan hy, moet jy gou goed doen nie, as kan ek gou voor jou. Geen probleem. Ja, ons kan nou praat, nee? Goed, tada. Maybe ko dit yung man, hindi mo ba ka-upload na dito sa video from Father Stuff. Misschien je nou wat een stuk gaat hangen. Anyway. Wat is het You come and go, yes, you know. Maar altijd die dates. Ons gaan nog moeten zoeken, want ze strijd ik iets maken. Ik weet ook niet waar die lijken is. Ja, maar sorry. Ilayo phone, sorry. Oh. Wat nou? Silence op phone. Oei, jammer. Nou hebben we klaar voor delen. Je plezier, hè? Ja, dan weet bro. Zijn man is niet maar uit video. Zijn er op mijn content te staan. Come here. Aku asem. Okay. Alright, okay. Is het oké wat ik kan maken? Oké. Stay zitten. Oké, hou vast. Ik ben nou terug. Ja, moet niet schreeuwen. Ja, het is fijn. Het is fijn. Oké, ja, asem. Ik ben nou terug. Wat voor een vrouw? Stay zitten. Stay zitten, moet bij een paar andere kiezen in. Nou, bro, dat was steeds maar niet mis. Hoe dan zijn? Je moet ik nog verdienen, die goed zien. Hoe zeg ik het nog verdienen? Deze slaan niet en het gaat niet, dan snap ik het hier. Hoe zeg ik het nog verdienen? Ja, ik kijk, het is belangrijk dat goed mee brengen. Het is belangrijk. Je gaat het erop weer. Yes, kwaai. Dat was een kantje. Wat is dat nou weer? Wat is nou van? Ik ben nog oproepen krijgen. Steeds is een bak, als we zien. Ik heb voor jou gezegd. Toen ik heb gehoord met phone. Zij praat hoe die dan. Ik hoor wat ze voor mij zei. Maar jullie God, jullie luisteren moesie. Jullie luisteren niet. Wanneer een mens praat, ik heb voor jou gezegd. Hoe kan zij die kind toelaten om naar zo'n man Ja, te maar ik gaan? denk dat het moet bij een paar. Nee. Het was wel een paar geweest. Ja, maar zij het gewit, die kind duidt haar jong. Ik heb dat gezegd. Ik is een man, ik ken een man uit. Ik ken een skelm uit. Ja, maar ik heb gedacht dat zij was responsible voor die kind. Nee. Nou, wat gaan zij nou doen? Die buik is gestikt. Nou, wat gaan zij? Zij is oorlijk kind. Zij, kijk hier, hoor wat ik u zeg. Kom ons. Daar zit. Ons gaan niet Daar doen. zit. Ons gaan niet doen. Daar Kom zit. mee, kom. Dus wat ik van Kom, praat. kom. Hi, goeiedag sê pastoor. Ek hoop dit gaan goed. Ek laat weet maar net dat Suster Biganza terug is op pad huis toe uit die Kaap uit. En as gevolg van haar seun was gesteek met die mes. Ja, pastoor, sy kon ongelukkig nie die konferensie bywoon nie. En ek wil net vir pastoor vra dat pastoor vir ons moet laat weet of alles alright is daar sonder 'n vuur, sonder een, want ons is baie bekommerd. Ja, pastoor. Ja, oké, dankie. Oké, alles sterkte, pastoor. Oké dan, bye. Lekker dag verder, bye. Goedemiddag. Middag broeder Titus. Pastor Esley op lyn nog Canada. Goed. Ja, ek kon net bereis en die klonkie van die sokker afgebring. Ja, nou ontspan ek gou net bereis met 'n koppie koffie en broeder Titus. Jammer man om vir u te steur. En is dit in die familie okay? Ja, broeder Titus, ek wil vir u 'n groot gunsie vinnig vra man. Ek het nou net die tyding gekry van die sussie wat vanaf Riviersonne End na ons kamp toe gekom het. Onthou u die sussie van Riviersonne End? Ek wil net vra, wil u nie net die gebedsgroep inlig en voorbeding vra nie man vir die situasie wat nou daar gebeur het en so aan nie. Ja, dat was net die een sussie, ja, van Riviersonne End. Samen op die kamp gewees, yes. Yes, ek het nie al die informasie nie, maar ons gaan net tussenuit gaan ons maar net intree in gebed.
en dan sal ek later incheck met daai pastoor Duikan om te hoor hoe dinge gaan, ja, terwyl dit tyd is. Asseblief. Ja, ek kan op die kerkgroep ook sit, ja, geen probleem. Waardeer dit, Godsman. Daar sê, alles seën. Alright, dankie Godsman, bye bye. Hallo. Ja, ek het jou al lang laat sien. Baie lang laat jou gesien. Ja, ek is so moeg, joh. Ons het die naweek so 'n geval gehad. Die seuns hier onder in Huisstraat wat so gekuier het en goed. En toe het die een glo die ander gestiek uit amper by die dood omgedraai. Die ouers is glo op 'n kerkkamp, ek weet nie. Maar ons het so op die sag en nou ek gaan by die hospitaal. Ek is so moeg. Ai, Jana, ek kan ons wel nie hoor. Regtig? Ek sê dan wanneer het hulle eendag hoor? Toe sê ek nou, ek was gewoon nie dood. Ek gaan nou, as ek nou by die huis kom, kan ek slaap. Seker die hele dag kom slaap. Ja, nee, volgens ja, dan moet ek ook kuier, man. Ja, ek gaan wag vir die kuier, nee. Mooi loop. Sien jou, bye. Nou kom ons doen weer 'n begroeting. Ek dink baie kere dan leef ons as mens vandag asof dit te moed is. Wat ek dink sometimes as dit 'n voorreg om aan die kant van die lewe te wees. Ek dink daar buite is mense wat vandag smag na hulle lewens. Daar's mense wat veg vir hulle lewens. En daarom het ek die song geskryf en ek wil hom uitsit vir diegene wat voel dat dit is verby. Worry. Okay. Ek gaan dus nou op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Som word mishandel en soms lig getreed oos. Kinders wat saans het die drome moet die kom ons gaan terug na die topik. Okay, voor ek vergiet dat op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Som word mishandel en soms lig getreed oos. Kinders wat saans het die drome moet die kom ons gaan terug na die topik. Okay, voor ek vergiet. Nou as jongman het hy nie sy liewe geniet. Ons is nie perfectie. Ja, dis wat ek weet. Wat hoe kan ek sê mama, worry verniet as ek my hele liewe lang agter trials wil bandiet. Kom ons vat 'n koerant, daar kan ons gaan lees. Jo, dinge reg handheid in die ouens so peace. Gebroke ouers as ons kyk op die nuus, mamma te onskuldige seuns sien man net winkel toe gestuur. Miskien gaan dit klink ek gaan overboord, wat boetas net weg en toe klap daar 'n skoot. Jo, mamma's gestres, kom met dat dood liewe my kind nog of lê al nou al in 'n sloot. Nou vra ek vir myself, is dit wat jy wil hê? Onskuldige mense moet met 'n begrafplaas gaan lê oor die hart wat jy saam dra. Jo, as dit vir ouens daar as verlossing as wat ek wil sê. Nou die woord van God, hy staan nog vas elke dag in die oggend. Soggens smaak daar eens nags, wat as ons week is, sit die duiwel sit en lag so om my. Here te uur sê my, hoekom nou nog wag van die woord van God? Hy staan nog vas elke dag in die oggend. Soggens smaak daar eens nags, wat as ons week is, sit die duiwel sit en lag so om my. Here te uur sê my, hoekom Hallo mami, is mami by die huis? Ja, ek kon nou net hospitaal. Ja man. Ja. Okay. Ja, is reg. Alles is funky met een footje aan die blikken. Jullie kan staan niet samen met ootje aan die blikken. Ons kan het change maken, ons kan een way maken, ons kan het uit maken. Alles is funky met een footje aan die blikken. Jullie kan staan niet samen met ootje aan die blikken. Ons kan het change maken, ons kan het uit maken, ons kan een way maken. Kom ik feestje waar de NPO kan doen.
En die plekken maken ons klein lijkt iets beroemd. Op je hoeken, s'avonds zullen reis bedoeld te doen. Op winkelstoepen, s'avonds zullen reis bedoeld te doen. Ik kon niet af, hier is opportunities voor jou. Hier is het zo, kijk hoe wacht je, jullie community voor jou. Hier is het nou, is net liefde wat de community geeft voor jou. Zo niet opgeef jezelf, en ik dank daar is jou. Alles is funky met een Malik! Malik! Sa may buta? Mami, baya ko watch you. Mami, baya ko watch you. Waar zullen toe? Ja, man, ik zal nog uit dus. Shit. Mura man. Maar ik wil baie graag mijn muziek op je radio krijgen. So ik het gedink, dan kan ik jou pa my so 'n bietjie help daarmee. Mijn pa het gepraat van DJ Nadia. DJ Nadia. Het is een show op Radio East TV, de A-Nation Show. Het is donderdag van 8 tot 10. Oké, nou hoe kan ik nou bij jou pa uitkomen? Aje, kuat. Was is dat of je nog niet doet? Zij die kan niet geslapen met zijn geesten. Oh. Zo, ik hoef me een paar jaar, man. Ja, op mij ook een handvat hoor. Ja. Zo. Mami? Ja, Mami, hoor. wat voor? Keilen, heb je nog net laten weten, bij die school, dat toen is gestikt is met een mes. Wat? Hoe gaat het met die jongen? Hoe gaat het met hem? Ik weet niet, maar, ik weet niet. Gerrig, maar ik denk ik ga hem nog bellen. Hey, Koebes. Ja, ik heb gehoord van die nieuws. Wat zei je daar nog uit? Ja. Oh. Oké. Nou, waar is het er weer? Oké. Ja, mijn broer, die wereld is wel wat beter. Meer voorzichtig wees. Ja. Oké. Ja, maar alles tegen te doen, ik bedoel met alles. Ja. Ja, en wees veilig. Alsjeblieft. Allee, om weer op hier, hè. Ja. Ja, die wereld is daar wel beter mee, wil ik zeggen. Nou ja, ik is blij dat je zo rijdt. Net, weet niet, next time. Nee? Oké. Oké. Maar ik zei, ik zou weer daar, ik zou kijken om het rijkje te komen maken. Ja, misschien.
Ja, ook niet. Ja, ik kan eens weer lekker paard. Maar ook in een, ja, steek er daar weer eens. Oké dan. Dus ja. Ja, Smalik, als je broer al rijdt. Oh, maar hij is lopen met me. Ja, als het is zeker is zo rijdt. Ik ben sigaret. Mijn broer is net hier gisteren gesteken. Echt, dag Malik. Nou, wat gaat aan? Mijn neef is gesteken en geveeg zo naar in. Wat niet te horen zijn oma. Ik weet niet. Mijn pa weg. En mijn pa wil ik en mijn mama moet alleen gaan niet. Zo ik heb geen idee van hoe is een geveeg zo naar in gaan niet. En toen, wat gaat er nou hier aan? Ja, wel is nog een mes gestuurd. Ik moet oproepen, Karijn. Jij is met een mes gestuurd. Wat het maar gebeurd? Ik word een paar jaar weer aan de kunsthuis. Ja, maar kijk hoe staat hij nou? Kijk hoe staat hij. Wat is nou van kerkje spelen nou? Omdat jij dan achter mij raar doen. Kijk nou hoe staat zij. Wat is er nou veel zelf te zeggen? Waar is wel? Wat hij nou mij zei, dat hij 1 keer aan jouw broertje gedankt. Ik het om in jou toesig gehou, Kobus. Of gelos. En dit is nou wat zij doen. Nou, wie toe moet hij opkijken. Zij is geen voorbeeld, die man. Zij denkt net aan jouzelf. Zij moet op hoe sociaalzichtig is. Ons gaat definitief weer oorgesels. Ik is niet klaar met jou nie. Die ding gaan nie hier stop nie. Nou het ek genoeg gehad van jou. Ik is jammer, man. Verskoon toch? Is nou by julle. Goeiedag, zuster Briganza. Hoe gaan het? Ja, ik hoop het gaan goed, man. Nou onder omstandigheden. Ik hoorde toen je seun was gesteek met die mes, is het te veel mee gebel, ja. Jammer om te horen, maar hoe gaan dingen daar? Is alles allemaal right? My sussie, man. Maar weet dat ons die kerk achter u staan, man. Ja, ons bid vir julle. Ja, alles recht, zuster. Baie dankie. Ik zal later het draai kom maak daar zo. Mooi dag, nee? Mooi blij. Bye bye. Die boodskap wat ik het vandaag is dat die Here is getrouw en hij staat vast achter zijn belofte. Ja, zo ik vertrouw dat die boodskap wat zal uitgaan, dat het op vruchtbare grond zal vallen. Oké. Vader, ik vraag voor peace in ons communities, gewoon my knees. Input voor unity, niet door release. Wat ik je genoem het, die van het maak sier. Al ik het, ik voel het, die my het gaat uit. Dan vir ons kindertjes, van ons groei op. Tussen die dingetjes, is ons die vrienden, familie en vrienden die lood. We need you, en dit is dringend, die van vader niks. Is met die sjelle nie, ons youths respect jy my eldersie. Ons schoolkinders sit ook in sjelletjes. Oké, dis hier, but dis die reality. Die is ons strijd, deel van die lewe die. But vader, dat lyk dat die einde nie. En ek weet dat as baie versoeke in termen van die topic. Maar dit is myne die, ek is maar net mens en ek maak maar net foute. Wat ek moet werk aan die plekke waar daar fout is. Take notice as jy overload is. Respect jy ouwens op die jonke wat sy oud is. Ek is maar net mens en ek maak maar net foute. Wat ek moet werk aan die plekke waar daar fout is. Take notice as jy overload is. Respect jy ouwens op die jonke wat sy oud is. Maar net mens en ek maak maar net foute. Wat ek moet werk aan die plekke waar daar fout is. Take notice as jy overload is. Respect jy ouwens op die jonke wat sy oud is. Ek is maar net mens en ek maak maar net foute. Wat ek moet werk aan die plekke waar daar fout is. Take notice as jy overload is. Respect jy ouwens op die jonk of sy oud is. Nou ek dink die digter sê, when I remember what the Lord is done, I will never going back anymore.
oké. We gaan met je koekjes. Ja, ik heb gewoon silongs aan bananas. Zo. Dat is best. Ja. Wat is je mag doen? Wat is je maar open? Ja. En maak ik kan zo aangaan en met zo'n kerel aangaan. Zo ik kan maar los. Maar dat is juist. Ik zal sinds ik naar die vakantie doorgekomen ben. Mijn maag me nog niet laten zodat ik die vakantie kan lopen. Ik heb nog nooit een verjaardag. Ik denk dat het is mogelijk. We gaan dat nog iets zo doen. Oké, was kijk maar. Zeg Ay, is nou jammer dat er niet meer nagebeurd. Dat is zo jammer. Dan moet je maar die praktijk cancelleren. Nooit waar. Je gaat een plan maken zodat ik nooit weer. Oké, kijk maar. Kom eens party, dit is op party. Kom een big bike, doe dan een strijpje. Je kan zeker verstaan niet. Je kan piaan voor je maar moet niet vragen. Zij je gejat op de kaart voor die kaartie. Ik heb vijf voor die kaart van die party. Als bobbel in, druk het wat staan niet. Ik heb slechts op je buik, kan niet slapen. Ik smaak, zeker, let's go down, let's go this, stay focused, let's focus, let's focus. I say smile, ik smaak, zeker, let's go down, let's go this, stay focused, let's focus. Ik spin keer zal het een slokken. Ik zwaar die koud zit. Als ik pull up als ik kat in de koepen. Kijk, wie zijn nou, ik denk, je hebt een concept wat ik wil doen, man. Ik denk nou, zoals ik hier sta, en ik heb mijn licht erin gemaakt, maar het is kijk nou TV abonnemen. Kijk, wat moet zijn, als ons kan iets doen in de rivierzone in, dan heb een contact aan zijn naam is Jaco. Ik ga nou van bij jou. Ik denk, ik is bij positief hoor. Ik denk, ons kan een film doen daar zo. Ons doen die film daar, ons maak die project groot zoals wat ons kan. Maar ik is baie positief. Ik is baie positief voor de gemeenschap. So, ik weet niet, ik ga hem niet bel. Oké, ik zal voor jou terugvoering geven. Jaco. Hoe gaat het, man? Ja, kijk man, ik heb nou samen sommigen van mij gepraat, man. Nou zit, weet je, ik praat al bij lang van, maar ik heb nou wat ons gesels het van positieve transformatie te maken, performing arts. Nou, ik denk ons wil het nou doen, man. Ik denk rivierzone is onze beste optie. Ja, ik zie wel wat. Kom ons doen het, de rivierzone in. En ons maak iets mooi, man. Positief. Iets met een lekker impact, man. Dat is die plek. Ik denk dat is waar die magic ligt. Kijk, ik zal weer bij jou, zoals die tijd aangaan. Maar ik denk ons vat die nog lang op. Ons doen het. Ons gaat winnen. Ons gaat triumph. Die gaan op paar goede dingen. Smoothen. Die point date men op aan nie wat sies, maar die kinders hulle vat in my. Hulle wys maar na die brood lyn. Ja, ek rol het nou af en dan rol ek het op en dan roek ek my bout. Ja, kon ek kom my phone, dat ek die nummer net druk, laat ek in die broers net dat ek kan skat. Laat ek die manskap op jou druk. Oh, ek is 'n killer, 'n dealer, Ek is 'n killer, 'n dealer, Ek het 'n manskap wat slaat die chop uit, ek het 'n manskap wat slaat die pose. Ek maak net 'n call en dan raak ze net weg. So maak net seker ze hou jou.
Blend it still. Van dit nou raak sy. Jare die number moer en hard. Ik ga als je liever change. These opportunities, je stiekem ik ga liever krijgen. Hoef je shoot op visie, ze zijn fuck you fools. Ze zijn fuck you fools. These are my change in your life. Opportunities for you, even your wife. Kom ik kan je wijzen, take a shine. Ja, oor so sien. Maar ek wil baie graag my musiek op die radio kry. So ek het gedink, môre kan ek jou pa my so 'n bietjie daarmee. Pa, jy het gepraat van DJ Nadia. DJ Nadia? Dit is 'n show op Radio East Rivier, de Air Nation Show. Het is donderdag van 8 tot 10. Oké, nou hoe kan ik nou... You don't need to watch your Vegas over time. Je kan als je liever change. These opportunities. Spanje heeft al die gekregen. Wat hulle use it. Yeah, alle use it.